Hallo en wat fijn dat je kijkt naar deze aflevering van Spot Zoekt. Vandaag zijn we in het Stadspark en zijn we op zoek naar de twee meest begeerde vrijgezellen van Groningen. Jullie hebben massaal getagd in onze vorige video en nu gaan we onze dates ontmoeten. Kom je mee? Ik wist wel, maar als je dat opzoekt. Nou, ik ben Esmeralda, ik ben 19 jaar oud en ik doe een modeopleiding. En wat brengt mij hier? Het was eigenlijk super random. Een vriendin had me hier bij gepikt, zeg maar. En ik vond het wel interessant en spannend en gewoon een challenge voor mezelf. Ja, ik ben Tim. Wat brengt mij hier? Ja, een vriend van mij die had me in de comments getagd, dus toen moest ik wel zo. Ik hou wel van mij dat ik een beetje gek kunnen doen. Gewoon niet bang zijn voor wat anderen van ze vinden. Niet te zelfbewust. Dat ben ik nou op zoek. Qua fysiek heb ik niet echt een type, maar qua persoonlijkheid gewoon iemand die grappig is. Iemand die ook wel best een volwassen is. En I don't know, iemand waarmee je kan lachen. Ik heb een lekker mandje voor je samengesteld. Dankjewel. Kijk eens, geniet ervan. Dank je. Zelf doen. Ik vond het eigenlijk een hele leuke date. Ik voel me ook snel comfortabel. Dus ja, yeah, I don't know, ik vond het heel gezellig en we hadden ook veel om over te praten. En ik denk dat we dat ook nog hebben, dus... Ja, dat is super interessant om uit. Vooral toen ze zei, eigenlijk van het moment dat ze zei dat ze half een week Cubaans was. En ik heb in Mexico gestudeerd, ik dacht van, nou, kunnen we samen Spaans praten ofzo. Oh, cool. Maar in ieder geval, er zit meer achter dan ik eerst dacht. Van, dat is wel veel meer met te praten. Dus. Ik weet niet, niet iets specifieks. Het was gewoon in het algemeen leuk. En het picknickje was echt super gezellig. Het eten. Ja, ik denk dat wel de cherry on top was. Dus ze zei dat ze wat impulsief was af en toe. Dat herken ik van mezelf ook al. Dus ik weet niet of dat juist een goed ding is of een slecht ding. Dus dat moet ik even zien. Jullie bleven maar in gesprek. Ja. Het leek echt, moesten jullie hier gewoon naartoe slepen. Nou, wat vonden jullie ervan? Ja, het blijft super interessant en zo. Vind ik. Ja, ik vond het heel erg gezellig. Oh, gelukkig. En dan natuurlijk de vraag. Een spannende vraag. Is dit voor herhaling vatbaar? Zal ik beginnen bij jou? Ja. Tegelijkertijd. Kom maar tegelijkertijd. 3, 2, 1. Ja. Yes, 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 yes. Nou, wat leuk! Het is gewoon gelukt! We hebben een match! Ik had zoiets van, ik wil wel meer van het weten komen. We waren niet genoeg tijd om... We waren zo lang aan het praten. Ik dacht, we moeten nog wat meer praten. Ja. Okay. Dus jullie gaan elkaar zo een nummer opschrijven, Instagram, Twitter, alles. Yes. Nou, heel erg leuk dat jullie deze super geslaagde date hebben gezien. Vergeet hem niet om hem like te geven. En om naar ons volgende spotzoek item te kijken. Doei!